De vaststellings van het Bernie Plosspul speel je zich altijd al in de pastorietuin in Jestewierum. En elk jaar wordt er weer een mooi decor gebouwd. En het is misschien wel even leuk om te zien in de tuin hoe het eruit ziet. Ik ben Guido en dit is BIS TV. Wij staan bij de kaartverkeer en hier krijg je de meeste kaartjes. Nu ben we bij de tribune. En hier zit het publiek. We staan hier nu op het podium van het Bernie Plosspul. En staat je sjuggen is het prachtig. Spieken in de noorden, spieken in de noorden, spieken in de noorden, we noten op de balken. Spieken in de noorden, spieken in de noorden, spieken in de noorden, we noten op de balken. Is er regenoten, dan de regenoten, makkelijke noten en extra regenoten. Hoe gaat het met de kaartverkeer? Het gaat hartstikke goed. Ja, we hebben net zo klein, maar er kunnen nog steeds kaarten besteld worden. Nou, het gaat hartstikke goed, maar er zijn nog kaarten voor een aantal voorstellingen beschikbaar. Wat voor mensen komen hier op aan? Nou, gezin, pakers en beppers, familie, borrelen, een heel soort mensen. Squalen komen hier, maar hele klassen. Hartstikke gezellig. Nou, daar komen hele gezinnen op af en pakers en beppers. Het is echt een ontzettend leuke voorstelling. Hast u de vaststelling zelfs al zien? Nou, woensdag is de generale repetitie geweest en het zag er fantastisch uit. Het ging ook hartstikke goed met het geluid en de kostuums en het is echt zeer de moeite waard. Hoe lang zit het hier al? Is het net zat? Nee, het valt mooi. Ik werk al 4 maanden aan het Bernie Plosspul en het is hartstikke leuk. Elke keer weer opnieuw. Waarom moet de mensen naar de vaststelling komen? Omdat het een geweldige vaststelling is en heel vrolijk en kleurrijk. Ze moet al hier komen. Anders misten ze wat. BIS TV, jongelang. Krak de neut, krak de neut, krak de neut in twa. Krak de neut, krak de neut, krak de neut in twa. Krak de neut, krak de neut, krak de neut in twa. Bonka, bonka, hatsa, de beste sailor, ha ha ha. Bonka, bonka, hatsa, de beste sailor, ha. BIS TV, jongelang. Waar bist u? Ik ben Wilma Horenstra. En wat doet je van het Bernie Plosspul? Ik heb de choreografie gemaakt en dat betekent dat ik alle dansjes heb bedacht en gemaakt en met de kinderen hier ingestudeerd. En hoe is dat om te dwaan? Dat is echt heel erg leuk. Nee, het is echt heel erg leuk. We hebben echt wekenlang, maandenlang geoefend. Iedere zaterdag, iedere woensdag. En de kinderen hebben echt ongelooflijk hard gewerkt. En ik heb ze heel hard laten werken. Maar het is wel heel erg leuk geweest. Is het dan misschien leuk om nu een doenske te leren? Hebben we daar zin in, jongens? Ja. Nou, dan weet je wat, dan geven we jou les en dan leer je het stukje van volg je trilje van de lucht. Ja, en dan de andere kant. Volgen naar beneden. Ja. Dat is goed. En de andere kant. En dan doe je 1, 2, 3. Rechts en erbij. Rechts en erbij. Goed, rechts omhoog. Ja. En dan ga je 2 keer naar je hart. Ja? Goed. 1, 2, 3, 4. En dan swing, swing. Heel goed. En dan gaan we in. En een rondje uit. Guido, doe je best. Volg je trilje van de lucht, klink mij klinken van een klank. Goed, spiek je de roten op het balk, doe je op het ritme van die weg. Ziek je mevrouw van de meldij. Die zit in de harmonie. Oh, oké. Geef een groot applaus voor jezelf. Je hebt nou zien hoe het tuin eruit ziet en de volgende keer gaan we zien wat er bij al jaren dwaamatten voor een vaststelling beginnen kan. Wil je ook nog naar de vaststelling ta? Bestel je dan snel jouw kaarten op je website bis2012.nl en tot volgende keer.